Opnieuw dreigt vertraging voor het vakantiepark in Waterdunen. Het is vrijdag 27 november, dit is Zeeland Nu. De tijd dringt voor afgifte van vergunningen. Nieuwe stap in spoorlijn Gent-Terneuzen. En windpark Borselen is helemaal af. Goedenavond. Project Waterdunen, het grote natuur- en recreatiegebied in West-Zeeuws-Vlaanderen, loopt mogelijk toch weer vertraging op. De projectontwikkelaar wil heel snel een camping en 300 vakantiehuisjes gaan bouwen en over een jaar al open. Maar het is de vraag of dat gaat lukken. Hier bij Breskens komt natuur- en recreatiegebied Waterdunen. Met 200 kampeerplaatsen, 300 huisjes en misschien een hotel. Maar zover is het nog niet en de Partij voor Zeeland denkt dat het project op niets uitdraait. Deze coronacrisis raakt iedereen, dus ook molenkaten. Dus ik vrees dat er voorlopig niks geïnvesteerd wordt. En ik hoop dat er dan op termijn wel geïnvesteerd wordt, maar ik heb mijn twijfels nog steeds. Nee, dat is niet de reactie van onze financiers. We hebben gezien afgelopen zomer dat er een enorme vraag is naar binnenlandse vakanties. Zeker aan de kust, op zo'n mooie locatie met een natuurgebied aan de ene zijde en de Noordzeekust aan de andere zijde. Ja, hebben eigenlijk onze financiers en wij zelf ook hebben volledig vertrouwen in het product en in het project Waterdunen. De financiering is dus het probleem niet, zegt projectontwikkelaar Molenkaten. Toch loopt Waterdunen steeds vertraging op. Het terrein had al opgeleverd moeten zijn in 2015. Later werd dat 2020. Molenkaten hoopt nu op een snelle grondoverdracht door de provincie. Ik verwacht dat dat ofwel dit jaar, eind dit jaar is, of ergens in de eerste helft van 2021. Als wij vroeg in 2021 geleverd krijgen, dan kunnen wij het kampeerseizoen van 2022 kunnen wij open zijn en de eerste gasten ontvangen. Nu is het moment dat het moet gaan renderen. Dus we moeten alles inzetten, schouders eronder. Het moet gaan renderen. Vooralsnog komt er niks van. En de risico's liggen bij de overheden en de gemeenschap draait op voor de kosten. Maar het is nu nog niet duidelijk wanneer de provincie de grond zal overdragen. In het slechtste geval kan dat nog wel een half jaar duren. Bij mij in de studio is gedeputeerde Anita Pijpelink van de provincie. Vanmorgen in de commissie Ruimte ging het er ook over. Veel zorgen, ook daar. Zijn die zorgen eigenlijk terecht, wat u betreft? Nou, ik begrijp de zorgen en ik begrijp het ongeduld. Want dit is een project dat loopt al lang. We zijn er al lang mee bezig met alle partners. Hè. Niet alleen de provincie, maar ook de gemeente Sluis, Molenkaten, het waterschap, het Zeeuws landschap. Ja, en op een gegeven moment ben je wel toe aan een afronding van het project. Dat voelen we allemaal. Maar het vraagt nog het laatste portie geduld. Dus ik begrijp dat heel goed. Ja, u begrijpt het. Maar goed, er is natuurlijk ook al eerder vertraging geweest. Hè? Het is niet voor het eerst dat eigenlijk de definitieve opleverdatum vooruit is geschoven. Ja, hoe zeker is het dat dat niet opnieuw gaat gebeuren? Nou, het is ontzettend zeker dat alle betrokken partners, u hoorde dat net ook Luc Slager van Molenkaten zeggen, dit project tot een goed einde willen brengen. En we hebben steeds gezegd, het heeft eigenlijk 3 doelen. Het eerste doel is dat de kust daar bij Groede versterkt moet worden. Dat is gebeurd. En de getijdenduiker is daar een belangrijk onderdeel van. Het tweede is dat we voor de ecologie, voor de natuur zeg maar, een heel uniek gebied willen zijn. En aan de andere kant willen we ook recreatieontwikkelingen. Nou, die 3 doelen die staan nog steeds overeind en alle partners zijn ook vastberaden om dat tot een goed eind te brengen. Maar nogmaals, ja, het laatste portie geduld is nog even nodig. Ja, goed, de vraag was of het niet opnieuw misschien vertraging op gaat lopen. Nou, kijk, dat ligt er een beetje aan. We zitten in de staart van de afronding. En in die staart, ja, de laatste loodjes, hè, dat zijn de welbekende zware loodjes. Maar ik heb er ook heel veel vertrouwen in. Een en ander wacht ook een beetje op elkaar. Ik weet dat Molenkaten in gesprek is met de gemeente Sluis als het gaat om de omgevingsvergunning. Provincie en waterschap zijn met elkaar in gesprek over de laatste afspraken rondom de getijdenduiker. Het Zeeuws landschap staat te popelen om verder aan de slag te gaan. Dus ja, nogmaals, we zitten in de laatste fase. Ja, alles wordt op alles gezet, maar het blijft ook nog even spannend. Ja, en wat meneer Babijn zegt, de schouders eronder. En dat merk ik bij alle partners in deze fase, de schouders eronder. Gelukkig. Dank u wel, gedeputeerde Anita Pijpelink. De nieuwe spoorlijn tussen Gent en Terneuzen is weer een stap dichterbij gekomen. Volgende maand tekenen Nederland en België een overeenkomst om 30 miljoen te investeren in het verbeteren van de goederenspoorverbinding. Ik zet wel even goederen tussen haakjes, want Gent en ook Terneuzen, maar ook provincie, willen dat echt ook een spoorlijn wordt voor personenvervoer in de toekomst.
En in Vlaanderen hebben ze dat zelfs al in hun spoorvisie staan tussen Gent-Dampoort en Terneuzen. De burgemeester is blij met de stap die nu gezet wordt. Iedereen overal is op het spoor aangesloten, wij vroeger ook. Gelukkig wordt er weer geïnvesteerd. En dat is belangrijk voor onze haven en voor de ontwikkeling van de stad Terneuzen. Het aantal nieuwe besmettingen met het coronavirus is in de dagelijkse registratie van het RIVM opnieuw boven de 100 opgelopen. In 24 uur tijd werden er 101 nieuwe besmettingen geregistreerd, waarvan het merendeel in Zeeuws-Vlaanderen. Het is fors meer dan in de dagen ervoor. Daarnaast worden door het RIVM 2 nieuwe ziekenhuisopnames gemeld. Het gaat om inwoners van Middelburg en Noord-Beveland. Opnieuw vandaag een Zeeuws Kamerlid dat bekend maakt niet op de lijst te staan voor de komende verkiezingen. André Bosman uit Middelburg. Hij zit al 10 jaar in de Kamer en het beleid van de VVD is dat Kamerleden in principe niet langer dan 8 jaar zitten. Dus was het te verwachten, maar toch had Bosman gehoopt dat hij nog even mocht blijven. De Zeeuwse industrie krijgt 60 miljoen euro subsidie van de Europese Unie om te vergroenen. Het merendeel van het geld gaat naar grote bedrijven in Zeeuws-Vlaanderen, zoals Dow, om te helpen bij het omzetten van fossiele brand- en grondstoffen naar bijvoorbeeld waterstof. Dat alles om de uitstoot van vervuilende stoffen te verminderen, zoals is afgesproken in het Klimaatakkoord. En het is vandaag Black Friday en daarmee is het inkoopseizoen voor de feestdagen afgetrapt. Met extra aanbiedingen proberen fysieke winkels en webwinkels klanten te lokken. Met succes merken ze ook bij Your Surprise in Zierikzee. Nou, je moet denken dat het een keer of 5, 6 zo druk is als in een normale periode. Dus ja, we zijn gigantisch aan het bijschalen om alles op tijd de deur uit te krijgen. Vanwege de extra drukte heeft het bedrijf tijdelijk 250 mensen aangenomen. Een echte afscheidsreceptie zat er door de coronamaatregelen niet in en daarom moest hij met stille trom vertrekken. De 69-jarige directeur Koos Schot van de jachthaven Port Zeelanden aan de Grevelingen. De Zierikzeeënaar bouwde in 30 jaar tijd een van de grootste jachthavens van Zeeland op. Morgen Peter. Goedemorgen. Koos Schot heeft dan officieel wel afscheid genomen van Marina Port Zeelanden. In één klap helemaal weg is na 30 jaar moeilijk. En dus loopt hij deze ochtend even binnen voor overleg over de nieuwe camperplaatsen bij de jachthaven. Met zijn team bouwde Schot een kale baai bij een vakantiepark om tot een grote jachthaven met 800 ligplaatsen. Schot vergelijkt het project zelf met Brouwerseiland. U weet hoe Brouwerseiland op het ogenblik een beetje loopt. Ik kan me eigenlijk nog goed herinneren dat hier ook de surfers een beetje buikpijn kregen van dit en van dat. En dat mensen hier voor niks slagen in de jachthaven en dat wouden ze ook zo graag zo houden. Nu Schot weg is bij Marina Port Zeelanden is hij tegenwoordig vaker met zijn vrienden te vinden op hun garnalenbootje. Een grote hobby van Schot. Het buiten zijn, je kop gaat leeg. Ik denk dat ik misschien wel mag zeggen dat ik best een drukke baan gehad heb. Stukjes er nou weer weg. En ik ben toch hier en daar een beetje aan het afscheid nemen. En dan heb je toch je ontspanning nodig. Ik ben niet iemand die gaat golfen. Ik ben ook niet iemand die een tweede huis heeft in Frankrijk of al zulke soort dingen. Dat heb ik. Ik ben misschien wel heel flauw, misschien wel heel basic, maar ja, zo ben ik dan weer mee. Die nuchtere houding hielp Schot begin jaren 90. Toen zijn nieuwe jachthaven allerlei criminelen bleek aan te trekken. Klaas Bruinsma bijvoorbeeld liep er rond. Net als Willem Enstra, de vermeende bankier van de onderwereld. Klaas Bruinsma die lag ook met een boot. Ja, die had er 2. 2 boten. De Neeltje? Nee, nee, die is nooit bij ons geweest. Nee, hij had twee snelle zeilboten had hij. En dat is toen, dat hij toen neergelegd is er beslag op die boten gelegd. En die ene boot heeft bij ons denk ik wel 1,5 of 2 jaar op de kant gestaan. Dat was van de Belastingdienst en die hebben keurig netjes alles betaald. Ja. En je jachthaven krijgt er een bepaalde naam door. Ja. Hoe heb je dat toen aangepakt? Gewoon het aanwezig zijn voor die mensen wat minder prettig maken. En er waren er ook wel bij, die betaalden te laat. Ik had wel de vrijheid om gewoon in oktober te zeggen tegen die mensen, ik zeg, bij deze zeg ik uw ligplaats op. En dan zei je, nou ja, maar u past niet in onze jachthaven. Net zo makkelijk? Nou ja, het ging altijd niet even makkelijk, maar in ieder geval met zachte dwang, dan gingen ze toch echt wel weg. Ook. Ja, dat heeft ook een beetje misschien wel met overredingskracht te maken of zo. Ja, ik weet niet of dat is.
Het grootste windpark op zee van Nederland is af. En het staat 23 kilometer voor de kust van Westkapelle. Windpark Borselen 1 en 2 bestaat uit 94 windturbines en heeft miljarden gekost. In Vlissingen staat verslaggever Remy Oppeneer. Nou Remy, dat lijkt mij toch reden voor een feestje. Ja, dat zou je denken. Hè? Normaal gesproken wordt dat groot gevierd. Honderden mensen komen er dan bij, hoogwaardigheidsbekleders, de minister en dergelijke. Maar ja, corona gooide wat roet in het eten. Je ziet het hier achter me. Ik sta voor de onderhoudslocatie van het windpark van de bouwer Ørsted hier in Vlissingen. En daar is het heel erg rustig. Ze hadden deze week eigenlijk een groot feest willen vieren. Maar ja, dat kan niet doorgaan. Maar goed, misschien komt er later nog wel een keer een feestje. Borselen 1 en 2 is het grootste windpark op zee voor de Nederlandse kust. En dit is ook het tweede grootste windpark ter wereld. Een project van de lange adem. In 2010 werd er voor het eerst over gesproken in de Tweede Kamer. Een groot windpark voor de Zeeuwse kust. In het energieakkoord werd opgenomen dat er meer duurzame energie moest komen. En er werd flink ingezet op windenergie van zee. Het duurde nog tot 2015 voordat het besluit ook echt viel. Er moest een groot windpark komen op 23 kilometer vanaf het strand van Westkapelle. Het is een investering van miljarden die ook banen in Zeeland op moet leveren. Het windpark bestaat uit 5 delen, Borselen 1 tot en met 5 genoemd. 5 is een klein experimenteel park. Borselen 3 en 4 worden voornamelijk vanuit Rotterdam gebouwd, maar voor de Zeeuwen zal Borselen 1 en 2 het meeste invloed hebben. Het gaat om 94 windturbines die voor ongeveer 1 miljoen huishoudens aan elektriciteit moeten gaan leveren. In 2018 werden de eerste onderdelen naar zee vervoerd en geïnstalleerd. De zogenaamde stekkerdozen. Het onderhoud van de windturbines zal vanuit Vlissingen gedaan worden. Het bedrijf Ørsted dat de windparken bouwt heeft daarvoor een speciale onderhoudslocatie aangelegd aan de Vlissingse binnenhaven. En vanaf daar moeten er iedere dag boten richting het windpark vertrekken. In april 2020 wordt de eerste stroom geleverd vanaf windpark Borselen 1 en 2. Om dat af te kunnen voeren moet het stroomnet in Zeeland aangepast worden. Van Borselen naar Rilland moeten 380 kV-kabels komen. De bouw daarvan is een hoofdpijndossier en loopt meerdere keren vertraging op. De nieuwe verbinding moet nu in 2022 definitief staan. De bouw op zee gaat ondertussen volle bak door en begin september worden de laatste windmolens afgebouwd. Remy, tot slot dan nog even. De windmolens zijn nu aangesloten, leveren stroom van Borselen 1 en 2. Maar behalve dat ze voor onze kust staan, wat hebben wij in Zeeland nou aan dat windpark? Heel concreet levert het banen op. De onderhoudslocatie die al meerdere keren genoemd is hier achter mij, die levert ongeveer 50 banen op voor mensen in Zeeland. En je hebt ook de offspin, zoals dat zo mooi heet. Dus leveranciers, bakkers die broodjes komen brengen en hotels in de buurt die er ook geld aan verdienen. Verslaggever Remy Oppeneer in Vlissingen, dankjewel. Opnieuw een grijze en nevelige dag vandaag. Maar het werd wel droog en in de verte waren soms een paar opklaringen te zien. Maar je moest wel goed zoeken. Morgenochtend vooral kans op laaghangende bewolking. De wind neemt toe en het wordt morgenmiddag ongeveer 8 graden. Het is vrijdagavond en dus gaan we weer terug naar de tijden van weleer. Dit is dus echt, dit is prachtig, hè? Die modalen, die autootjes, hè? En dan zie je de voetgangers eraf komen. Als er een auto langskwam, of meer dan 1 auto of 10 auto's, dan wist je dus, die gaan naar de boot. Dat wist je gewoon. Dan werd het drukker op de weg. Ja, de boot komt uitgebreid aan bod. En na terugkieken, tijd om vooruit te kijken naar het weer van de komende dagen met Jules Gernaert. Ik wens u alvast een goed weekend en voor nu nog een hele fijne vrijdagavond.